een lijn. Ja. En dan gaat hij tijdens de starttest 1 keer 5. Met wel Paul ook. Ja. Mooi bruin, shiny, gelukkig. Ja. Hij vaart de motor daar. Ja, hij wordt, nee, die heeft er een tempo. Toch wel weer te zwaar, hè? Ja. Ja, zo blijf je bij. Als je harde wind en veel golfslag hebt, dan wil je... Ja, dan wil je power hebben door je golf. Ja, meestal wil je niet tussen de coattail hebben. Hier ligt het, zeg maar. Ja, ja, wordt misschien toch nooit best. Dan hebben ze nog quest en dan houdt ze iets meer voor de starttest van daar. Zo, doe jij maar lekker. Voorlijkstrekker. Ja. Dat je veel druk op voorlijkstrekker aan. Stel voor. Dat is het opbouwen. Dan gaan die overlopen in de voorlijkstap. Wilskracht is die meter wel. Vind je dat leuk, Pepijn? Weet je het zeker? Maar dat kunnen we wel doen. We kunnen wel korting en draaien. En dan lang handen vanaf de lijn. En verder. Dus iets verder naar beneden hebben. Een minuut. Ja, langs. Ja, dit kan. We kunnen zo met. Ja, kijk. Ja, rustig aan. Ja.